Ja. Het volgende nummer van Leonard Cohen. Vraag is altijd wel welke Leonard Cohen en welke Halleluja. Want Cohen zelf nam het nummer 3 keer op. En hij gebruikte in totaal 7 verschillende coupletten. En hij heeft zelf in zijn eigen creativiteit al het 7e couplet, zijn laatste, zelf afgekeurd. En latere covers, het nummer is een beetje recordhouder. Het is meer dan 200 keer gecoverd. Latere covers snijden ook nog een keertje hele coupletten weg. En zie daar het creative process met al zijn ups en downs. Lisa bijvoorbeeld, die wij kennen van de X Factor, die won met dit nummer, gebruikt alleen couplet 1, 2 en 5. Is toch een beetje jammer van de rest van de tekst. De vraag is, wat gaat het vanavond worden? Verras ons, Marjolein, Sanne, William en Tim van der Hoeven met Halleluja.